als we kijken naar jouw laatste single, dan leek dat ergens februari te zijn geweest. Ja, gloeiend hout. Ja. Ja, ik had natuurlijk Eilandliefde gemaakt. En ik vond 1 Nederlandstalig liedje wel heel erg zuinig. Dus ik denk, ik moet er nog maar één maken. En dus zo is dat gegroeid eigenlijk. En ik moet je zeggen, ik zit op het ogenblik wel heel erg met Nederlandse teksten te experimenteren. Dus dat is wel leuk. Dat is een nieuwe facet, een nieuwe fase in mijn bestaan. Misschien wel omdat ik een oude man word of zo. Zijn dat ook herinneringen waarvan je zegt van dat zijn juist die dingen die me nu dan te binnen schieten om liedjes over te maken? Nou ja, ook. Maar en ook het feit dat we gaan ook een half uur gewoon kampvuurmuziek maken daar. Ook omdat heel veel mensen dat ook echt beleefd hebben op de Schelling natuurlijk. En dat is gewoon, dat is dus een deeltje van de Schelling wat we meenemen, zeg maar. Dat is natuurlijk de bedoeling. Feestjes op de Schelling worden natuurlijk ook heel vaak op het strand gevierd. Dus ook een onderdeel van ons feestje zal op het strand plaats gaan vinden met vuur. Ja. We gaan, de brandweer was heel zenuwachtig, maar we gaan het in ieder geval daar doen. Met vuur. Ja, en heel veel liefdes zijn ook op de Schelling ontstaan. Ja, er ontstaat een hoop, er gebeurt een hoop, er gaat ook een heleboel stuk. Ja, er ploft bijna net zoveel trouwens hoor. Dus 50-50. Het is niet zo dat het alleen maar leuk is. Er zijn heel veel oeral huwelijken en ook oeral scheidingen op de Schelling. Ja, dus, what happens on the island stays on the island, zeggen wij altijd. Maar dat is vaak, als je een kroeg hebt, dan is dat wel een beetje de insteek.